Nou, onze vogeltje zat achter op een stokje. En ik was hier aan het werk. En ik zie hem aankomen. Naar me toe komen. Ik denk, nou hij komt wel. En in één keer was het jeep omhoog over het dak heen. En niet meer te filmen. Ja, te vinden, sorry. Maar vloog hij weg? Hij vloog weg. Hij kreeg wind onder de vleugels. En dan is het gebeurd. Hij waaide weg? Hij waaide weg. Zo kan het ook zien. Zo gebeurde het. En we urenlang zoeken. En dan was het niet meer te vinden. En toen? Ja, dan, na ongeveer 2 uur zoeken was het afgelopen. Ik denk, ja, hij is weg. Niet meer te vinden. En toen, s'avonds, was ik weg. Ik belde mijn vrouw op. Toen zat hij bij, hoorden mensen hem fluiten, het woonskip. Er was net een doelpunt gevallen. Bij het voetbal. Dus er was iemand die hoorde het kamuurlied uit de boom komen. En toen keken ze om, toen waren ze papegaai. En toen heb ik de dierenambulance gebeld. Het is echt een kamuurpapegaai, zoals je ze gehoord hebt. Kamuurpapegaai. Nee, kamuurpapegaai. En waar is je nou beter, het woonskip? Anneke Dama of de papegaai? Nou, das ist dann ja nochmal die Frage. Ne? Je weet ja niet ob Anneke Dauma so gut fluiten kann. Maar zij kan het beter fluiten wie dat ze zingt zo. En die vrouw, ja, wij horen ze, wij vinden het ook een prachtig liedje hoor. Het is gewoon een lied wat, word je vrolijk van. Goeie. Goeie. Wat ben je on dan? Oh, ik zit van het water genieten. En van een pilsie. Ja. Dat is dus liedste druimers, dat is het liedste van stijl. Hoe dat ben je horen dan? Nou, we hebben nog een die is een slagje groter. Hij is wat smelter, maar hij is wat groter. Deze heeft wat een breder kopje. Ik krijg wel een baasje. En ligt het er in horen opzicht denk ik op de baas? Nou, ik kan wel koppig wijzen, ja. Oké. Ken je ze wat baas, had je ze letten? Oh ja. Nou, als ze echt lelijk willen, ze trekken per hoen trekken ze 300 kilo voor. Nou, dat als is ze- net ook. Ja. Maar die stil je. Ik ben ontwoord. Maar als ze dus echt lelijk binnen, dan, nou, dan is het nergens. Nee. En hij dat wel eens hand? Nee. Oh, tje. Steek dat erop. En wat vind je nou zo mooi in zulke grote honden? Het karakter. Ja, koppig, rustig. En als ze de steen moeten, dan steken ze er. En je had het ook voor jou? Ja, ik denk het wel. Dus je mag jezelf wel laaien? Dat is een lastige niet, hè? Dat is een streekvraagje. Ik denk dat iedereen hemzelf wel een beetje laaien mag. En aan de andere kant zeggen ze, verdomme wie ik maar een oor denk. Ik denk dat iedereen dat wel wat heeft. Wat is er aan, weet ik? Ja, kijk, kraaienblikje.